afsluiting Mindmap. Ouderen oefenen met mobieltjes. Het is vandaag 11 oktober. Dit is het Pelemaasjournaal. Aanstaande maandag 15 oktober nemen de medewerkers van de gemeente Venray hun intrek in het gerenoveerde gemeentehuis. De renovatie start in december 2010. De buitenmuren zijn voorzien van geïsoleerde kozijnen en ramen. De grootste veranderingen hebben zich echter binnen voltrokken. De renovatie is in het geplande tijdsbestek en binnen het budget gerealiseerd. Daarnaast is ook de gemeentelijke website opnieuw ingericht en geactualiseerd. Na de verhuizing werkt de gemeente voortaan op afspraak. Daarmee worden wachttijden voorkomen. Inwoners kunnen zelf via de website een afspraak inplannen voor bijvoorbeeld het aanvragen of afhalen van paspoort of rijbewijs. Nog tot het eind van de week is de gemeente druk bezig met de verhuizing. Het is de laatste week van Mindmap, de manifestatie over kunst en psychiatrie die 25 mei in Venray werd geopend. Zondag 14 oktober wordt de tentoonstelling afgesloten. De manifestatie duurde bijna 5 maanden. Mindmap heeft het werk van 75 kunstenaars en schrijvers naar Venray gebracht. Eerder werd bekend dat dit evenement in totaal 20.000 bezoekers heeft getrokken. Het bezoekersaantal is vooral te danken aan de vele geïnteresseerden in de laatste periode van de manifestatie. Aanvankelijk was het nogal wat mager, maar allengs de manifestatie ging het steeds beter. En de bezoekers kwamen overal vandaan. Dat maakt het ook wel heel erg bijzonder en heel erg leuk voor ons. Waar kwamen bezoekers allemaal vandaan? Groningen, Haarlem, Duitsland, België. Natuurlijk ook omgeving van Venray, ja, overal vandaan. Ja. Aankomend weekend is het slot van de manifestatie. Dit wordt er beide dagen op een bijzondere manier afgesloten met 2 activiteiten. Op zaterdag de 13e is er nog een rondleiding die Marijke en ik zelf geven langs alle locaties van de routes. Voor alle mensen die Mindmap nog niet gezien hebben en het dan nog willen zien. Overigens is het dan geopend van 11 tot 5. En op zondag de 14e is in Oderpark de presentatie van het boek Mindmap, waarin over alle activiteiten en alle tentoonstellingen, kunstenaars, schrijvers, iedereen die mee heeft gedaan, ook de instellingen buiten Oderpark, die laten zien wat er binnen hun muren gebeurd is in het kader van Mindmap. Na het afsluitingsweekend werkt Oderpark alweer aan een nieuwe tentoonstelling. Dit is een expositie die Oderpark opdraagt aan de voormalig curator Theo Lenders, die vorig jaar overleden is. En die eigenlijk probeert te laten zien hoe dat kunst en Oderpark er in zijn hoofd heeft uitgezien. Dus we nodigen kunstenaars uit om daar een bijdrage voor te maken. Het is een ode aan Theo en zijn manier van denken en hoe hij beeldende kunst als heel belangrijk vond om te kunnen laten zien hoe de wereld ervoor staat. Deze expositie wordt op 2 november geopend, maar er zijn eerst nog 3 dagen om de manifestatie Mindmap te bezoeken. Poppen- en berendokter Gerda Tone houdt nu ruim een jaar elke eerste vrijdag van de maand een spreekuur bij Jeco Atelier in Venray. Van 19 tot en met 21 oktober staat zij op de familiebeurs in de evenementenhal Venray. Gerda Tone is gespecialiseerd in het repareren en restaureren van alle soorten poppen en beren. Ook kan zij knuffels opknappen. Poppendokter is een zeer zeldzaam beroep. Gerda is dan ook een van de weinigen in Nederland. Het afgelopen jaar heeft ze in Venray al veel poppen en beren hersteld. Poppen van allerlei materiaal kunnen worden behandeld. Mede door het succes staat de poppendokter ook dit jaar weer op de familiebeurs. De KBO Venray verzorgde vandaag een workshop mobiel telefoneren voor leden van de KBO. Zij kregen les van leerlingen van het Raailand College over de omgang met hun mobiele telefoon. Want alhoewel het voor de meeste jongeren als vanzelfsprekend wordt gezien, hebben nog veel senioren moeite met het medium. Daarom konden zij vandaag met alle vragen terecht bij de jongeren. Er zijn een paar functies van de telefoon waar de ouderen de meeste problemen mee ervaren. Met name het sms'en. Het gebruik als agenda zal heel zelden voorkomen, denk ik. Dan hoop ik dat ze daar ook iets van leren vandaag. En eventueel, wat ook een gemak is als je een inkomend telefoontje krijgt, dat je dat nummer ook snel en makkelijk op kunt slaan en daar een naam bij kunt zetten. Daar hebben de meesten ook geen enkel idee van. Waarvoor gebruiken senioren voornamelijk hun mobiele telefoon?
Ik denk de meeste om eventueel een keer bereikbaar te zijn en om op het moment dat ze buitenshuis zijn zelf toch te kunnen bellen. Dus toch gewoon contact te kunnen zoeken. De ouderen leerden vanmiddag veel bij van de jongeren. En dat terwijl sommige leerlingen nog wel wat moeite hadden met het lesgeven. De mobiele telefoons waren namelijk alweer enigszins verouderd. Dan nog het weer. Morgenochtend is het bewolkt en er zijn lange perioden met regen. Ook in het begin van de middag is het bewolkt met nog af en toe lichte regen of motregen. Geleidelijk wordt het droog en later komen er opklaringen. Het wordt in de namiddag 15 graden. Zaterdag wordt het koeler met een temperatuur van 13 graden. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Fijne avond.